Ingwirm, een plakje in Noordoost-Friesland met nog geen 600 inwoners. Een periolien die een huis als deze misschien wel wekenlang te keep en zo op maar de vraag wezen of de vraagprijs ik ben waard. Nou bieden we het aan en we gaan voor 20 bezichtigingen en het gaat 4 de vraagprijs voorbij. Hè? Een vraagprijs is dan een indicatieprijs en dat wordt dan ook bij terug misschien boeten Friesland. Je zoen maar de hege prijzen en rappe verkepen denken dat het gouden tijden binnen voor de makelaars. Maar dat leidt nevens deze makelaars toch wat oors. Ik vind het net een leuke markt. Nee, absoluut niet. Ik vond het veel mooier in de tijd dat we echt ons vakmanschap goed uitoefenen konden. Dat we af en hoe in de verkeer kregen, dan mag ik die inbellen, maar die daar word ik geschikt voor en die geven het wel en dan verkocht niet het verder dat dat vinden kwam. Nevens ging maar bij de makelaars hadden het eerst voor heel die legere prijzen aan. Zijn bedrijf ging van 4 naar 2 meewerkers. De makelaars hoop je op bed te skippen, maar hoe lang deze gek er nog aanhoudt? Je hoeft net econoom te wijzen om aan te filmen dat dit houdt geen stand. Alleen wanneer komt die kentering? Ja, dat had denk ik wel te maken met rente die heel leeg is, die zal dat op een gegeven moment of de rente uittrek met zo afschaffen. Dat is ook nog een mogelijkheid van het regeren.